En dan is het tijd om kansen in kernen officieel uit te sluiten. En ik sta hier op de wat jertiets de oude dijk van Veenwouden. En die willen we waarom jou machinaal on het dorp. En dat betekent eigenlijk dat ik die taak aan jou Jan wil. Deputaire, de vraag is, wil jou op die knop drukken? En dan zien we wel wat er gebeurt. Zullen we tellen? Beginnen bij 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.